Karien Peerdeman luncht elke week op de dijk bij de Paulinepolder in Biervliet. Wat doet ze daar? Eigenlijk niks. We hebben een soort van stil verzet. Ik ben hier gaan zitten rond lunchtijd en ik eet hier mijn boterham en ik drink hier mijn bekertje water en ik kijk naar het Paulina-schor. En het Paulina-schor heeft geen stem. En die wou ik een stem geven. Sandra Dieleman die heeft de stem voor de Paulinapolder en ik dacht, ik ben de stille stem van het Paulina-schor. Want dat is ook een heel belangrijk gebied en dat willen we niet weggeven aan de industrie. Gewoon niet. Ik zit hier om gewoon te laten zien dat hier nog een klein stukje is wat eigenlijk van ons is. En nu zitten we hier met, kijk, 1, 2, 3, 4, 5, 6 mensen. En jij bent ook gekomen. Dus 7. En dat is natuurlijk heel klein. Maar heel vaak is een klein verzet begint met iets heel kleins. En uiteindelijk moet dat uitgroeien. Misschien tot iets groots. Of misschien totdat de kerncentrales hier sowieso niet komen. En liever ook helemaal niet in heel Nederland. Wat is jullie doel met het protest? Hoe wil je dat dit naar buiten komt? Hoe wil je dat dit groeit? Nou, eigenlijk, groei is eigenlijk een heel vies woord. Als je de Club van Rome, hun rapport hebt gelezen, dan komt er een einde aan de groei. Altijd. Het kan niet zomaar onbeperkt doorgaan. Dat moet een keer stoppen. Er is al genoeg rotzooi op de wereld. Maar ik wou wel iets doen. En ik dacht, ik geef het Paulina-schor een stem. En als ik dat in mijn eentje moet doen, oké. En als het een hele grote groep mensen doet, is het ook goed. Maar het schrijnende is eigenlijk dat alles wat heel waardevol is in mijn ogen, eigenlijk heel weerloos is. Dus voor de industrie zijn het allemaal lege plekken op de kaart. Hoppakee, er kan zo weer wat neergezet worden. En ik maak me druk over de kleine diertjes, over de plantjes, over het schone water, over onze schone lucht. Die hebben allemaal geen stem. Wat is er nu zo bijzonder aan het Paulina-schor dat ze dit doet? Als je bedenkt dat het Paulina-schor is maar een heel klein stukje, dat 3 keer zoveel opneemt aan CO2